Hey yo, mannen, het is ik, hè. Weet je, ik neem vandaag buiten nog, want het is keischoon weer. Het is echt warm. Dus ja, op mijn kamer is het een beetje te warm. Dus zie, ik ga daar niet opnemen. Ja, dus daarom dat het misschien een beetje vogeltjes gaat horen fluiten. Maar ja, dus vanaf nu ga ik mijn video's in het Antwerps doen. Ja, mannen, ik ben geen echte West-Vlaming. Weet je, kijk gewoon naar die intro en ik ga het al allemaal uitleggen. Ja, dus bij deze, mijn vorige video was mijn laatste in het West-Vlaams. Vanaf nu ga ik dus al mijn video's zo praten. Ik ga mijn accent veranderen, want ik ben geen echte West-Vlaming. Ik ben echt een schande voor de maatschappij. Ik ben echt een mislukkeling. Psych bitch, ik ga West-Vlaams blijven praten. Wat denk je nu? Omdat ik één fucking woord niet weet. Oh, ga je overdrijven of zo? Ik verdien de naam West-Vlaming blijkbaar niet meer, want de grootste schande ooit is gebeurd. Ik wist een woord niet in het West-Vlaams, what the fuck. Oh nee, en ik schaam me daar zo hard voor. Oh nee, ik zou echt voor altijd in een hoekje willen kruipen. Mensen, ik moest dinsdag naar M&M gaan. Je weet, ik ga daar vaak en ik praat een beetje over van alles. En altijd is er al wel één onnozelaar die een beetje kritiek heeft op de dingen dat ik zeg, maar meestal alleen maar positieve reacties. Tot nu, want ik heb zo een taboe besprongen. Wauw, een dialect. Ik moest daar het West-Vlaams gaan verdedigen en ik zat daar dus als West-Vlaming. Nu, tijdens de live-uitzending niet echt veel probleem. Alleen een paar boeren die een paar sms'jes sturen van ja, maar dat is normaal, weet wel, dat is standaard. Maar dat is eigenlijk helemaal het probleem niet. Wij hebben toen ook een filmpje opgenomen, dat was Caroline Becker en ik samen. En dat was dus een filmpje waar ze eigenlijk een voorwerp toonden. En dan moesten wij zeggen wat dat voorwerp was in ons dialect. En ik zat daar als West-Vlaming. Ja, als Kortrijkse West-Vlaming. Dus niet universele West-Vlaming die letterlijk alle woorden kent. Oei, excuse me. Haha. En dus tonen ze een spin. Wat elke West-Vlaming weet, is dat een kobbe. Dat weet ik ook, ik ben niet dom. Dus ze vroegen dan ook aan mij van, ja, wat is een spinnenweb? Wat is dat dan? Allee, maar begrijp je, ik zat daar dus voor die camera. Dus ik ga niet zeggen, allee, ik heb geen stress voor camera's of zo. Maar ik zat daar echt al van, shit, niks was voorbereid. Zij toonde die foto en dat was gewoon in 3 seconden moest je zeggen wat dat je dacht. Dus ze toonde een spinnenweb en ik kost echt niet op het woord komen. Dat is een kobbennette. Ik weet dat zelf ook, maar ik kost er niet op komen toen. Dus ik zei gewoon spinnenweb. Besef, ik sta me hier gewoon fucking te verdedigen omdat ik niet op een woord kon komen. Eerst en vooral, ik vind de video zelf ook belachelijk. Maar normaal negeer ik alle haat dat ik krijg. Maar hier moest ik gewoon echt een video over maken. Want het is te funny. Ik heb me echt doodgelachen. Ja, ik wist dat dus niet. En ik had dus gewoon gezegd, een spinnenweb. Maar mensen, wow. Maar dat is super erg, hè? Dat is wel een kobbenet, hè, Bo. Oh my god, Bo, hey, fucking hoer. Dat is een kobbenet. Ja, hoer. Ze hebben mij hoer genoemd, omdat ik het niet wist. Dus bij deze mensen in 2017 heeft woord hoer een nieuwe betekenis. Dat wil dus zeggen dat je een woord in je eigen taal niet kent. Dan ben je hoer. Dus ja, tegenwoordig zijn er vrij veel hoeren zeker. Zelfs leerkrachten. Leerkrachten zijn ook al hoeren. Amai. Mensen, beseffen jullie, je stresst om een fucking woord. Oh, ik ga op Twitter. Ik zie 30 tweets uit. Het is kobbenetten. Oh, what the fuck, het is toch kobbenetten? Op Facebook ook. What the fuck, het is kobbenetten. Doe je normaal, het is kobbenetten. Besef, je stresst om een fucking woord. Het stressbuisten krijgen voor niks. Er gebeuren zoveel erge dingen in de wereld en jullie gaan fucking beef maken om een fucking woord. Snap je zelf hoe belachelijk? Ik lach jullie gewoon uit, mensen. Kom aan. Ik weet 1 woord niet. Oh, nee, sorry. 2 woorden, Juist. Ja, want dan tonen ze een koffietas, En bij ons is dat een koffietassen. We zeggen dat een koffietassen thee, Maar, oh, hola, nee. Ik ben een stomwuf. Ja, ik ga de tweet even tonen. Even aandacht geven aan die jong. Volg hem allemaal. Doe wat je wilt. Maakt echt niet uit. Je verdient alle aandacht. En ja, ik ben een stomwuf omdat ik daar geen zat of zatte tegen zei. Ja, daarom ben ik echt een stomwuf. Weet wel, ik verdien mijn diploma op middelbaar echt niet. What the fuck. Ik zeg een koffietassen in plaats van dat woord. Nee, ik ben het gewoon niet waardig om werk te hebben. Om eigenlijk nog rond te lopen hier op de wereld eigenlijk. Nee, dat is echt... Hey vogel. Van veel tweets weet ik nog niet eens. De helft van de tweets heb ik sowieso nog niet eens gezien. Maar het grappige is, ik heb een hele groep kijkers. En die sturen mij letterlijk alles dat ze zien over mij. Dus ik kreeg zo een snap van, kijk die persoon even over jouw tweet. Like, bitch, als je over mij tweet, add mij gewoon. Als je fucking ballen hebt. Add boven de fans. Moeilijk is het niet. Dan zie ik het ook en kan ik meegenieten van de roddeltjes over mij. Alleen niet eens roddeltjes, de waarheid natuurlijk. Want jullie weten alles over mij. Jullie kennen mij beter dan dat ik mezelf ken. Dus geen probleem. Ik heb iemand op mijn werk en die werkt in Ieper, Poperingen.
Ik vroeg aan hem, wat zeggen jullie tegen een koffietas? En hij zei dat woord dat jij zei. Maar dan vroeg ik dat aan iemand anders uit de heel andere kant van West-Vlaanderen. En hij zei ook een koffietassen. Like guy, wist je dat je minstens 5 soorten verschillend West-Vlaams hebt? Wij hier in Kortrijk zeggen een beetje. En in Brugge zeggen ze bijvoorbeeld een bekke. Ja, ik weet niet. Elk West-Vlaams is anders. Het is niet één universeel dialect of zo. Je hebt nog verschillende steden en in elke stad praten ze anders. Dus ik weet niet gewoon denk dat je de enige West-Vlaming bent of zo. Trouwens, dat is nu los van de kwestie, maar naar alle andere mensen. Als jullie mij horen praten, vraag niet ben je van Brugge. West-Vlaanderen is meer dan Brugge alleen. Er zijn dan meer steden dan alleen fucking Brugge. Iedereen denkt West-Vlaanderen is één stad of zo, Brugge. Jullie maken echt mijn hoofd moe. Sorry. Dus ja, staat daar gewoon bij stil. Er zijn meerdere streken en in elke streek hebben ze voor dingen andere woorden. Ik heb ook al woorden gehoord in het West-Vlaams dat ik zeg van wow, ik heb dat nu nog nooit gehoord. Ik zeg soms ook tegen andere West-Vlamingen woorden dat zij denken van the fuck zeg jij nu? Wij zeggen dat niet langs ons kant. Snap je, West-Vlaanderen is groot. Dat is een provincie. Dat is een fucking provincie. Dus als ik niet hetzelfde spreek like u, excuseer me. Ik zal mij wel aanpassen of zo. Weet je wel? Die anders een lijst door met de woorden dat ik moet zeggen. Ja, dat is perfect. Dat is toch wel zielig met deze maatschappij. Want heel mijn Twitter, ik heb nog nooit zoveel meldingen gehad. Letterlijk elke fucking seconde iemand dat gaat zeggen over dat ik een woord niet weet. Mensen, alsjeblieft, tweet over iets nuttigs of zo. Ik negeer alle haat, ik zeg het. Normaal reageer ik daar niet op, van ik vind dat mensen de aandacht niet waard zijn, maar dat vond ik gewoon te fucking grappig. Eerlijk, besef je zelf niet hoe grappig dat is. Allee, kom aan, omdat ik een woord niet weet. Dus mensen, vanaf nu, bij deze bestempel ik mezelf dus niet meer als West-Vlaming. Dus wat willen jullie dat ik word? Oost-Vlaming, Antwerpenaar, zeg het maar. Weet je wel, jullie bepalen toch hoe dat mijn leven gaat. Hè? Kies maar hoor, ja. Ik weet niet, je kunt er niet op komen op dat woord, maar omdat ik niet op een West-Vlaams woord kan komen, wil dat zeggen dat ik geen goede West-Vlaming ben. Dus bij deze mensen, vanaf nu, als jullie op een mondeling examen niet op iets kunnen komen, wat dat gebeurt bij niemand. Iedereen weet altijd wat te zeggen op mondeling examen. Jullie weten altijd het antwoord op je examens, toch? Het is toch nooit het moment dat ik er iets niet weet. Eerlijk, stuur maar je examen door als het niet zo is hoor. Dan wil ik dat gerust een keer naar kijken. Vanaf nu, als je iets niet weet, ben je officieel geen leerling meer. Maar ben je een schande voor de maatschappij. Ja, nee, maar zo is het in de maatschappij. Oké, misschien overdrijf ik een beetje. Ik overdrijf misschien een beetje. Maar kijk, ik wil me gewoon aanpassen naar jullie niveau, snap je? Jullie overdrijven ook een beetje, vind je niet? Allee, ik weet niet, West-Vlaams is toch al lelijk genoeg? Waarom gaan jullie nog een keer ruzie maken? Over hoe dat nog lelijker kan zijn. Het is al lelijk genoeg en jullie gaan nog ruzie maken. Besef hoe je haar gaat uitvallen van de stress en het is voor niks nodig. Het gaat mijn fucking woord. Maar kijk, ik ga het hierbij laten. Ik denk dat ik genoeg woede verspreid heb over deze wereld. Het is lang geleden dat ik een klaagvideo heb gemaakt. Dankjewel, je hebt mij nog een keer een onderwerp gegeven. Binnenkort komt de M&M-vlog dus online. Dan is er weer een beetje positiviteit. Tenzij als de mensen weer boos gaan worden. Omdat, weet je wel, misschien hebben ze trauma's eraan overgehouden dat ik spinnenweb zei aan koffietassen. Ja, ik weet niet. Dus als je een trauma hebt, sorry, zoek hulp of zo, ik weet niet. Dus ja mensen, bij deze wil ik mij oprecht excuseren dat ik ons dialect zo ten schande heb gebracht dat ik het woord niet wist. Mag ik nog een klein momentje nemen voor al mijn lieve kijkers te bedanken die mij niet judgen om hoe dat ik spreek en die mij wel graag zien om wie dat ik ben. Nee, maar eerlijk mensen, nu is ook gewoon een mooi momentje voor te zeggen van Twitter is heel naar de fucking knoppen. Eerlijk, mensen kunnen letterlijk beef maken over een fucking lepel. Zet er een foto van een vork of zo en ze gaan er beef over maken. We gaan een wetenschap doen. Kijk, ik ga een keer rond mij kijken en als ik er een voorwerp zie, oké, ik zie hier een stuk hout liggen. Het ligt daar een stuk hout. Gaat ik het tonen? Daar. Dus daar ligt er een stuk hout. Maak in de comments een beef over dat stuk hout. Dan ga je zien wat ik bedoel. Goed? Doe alles, zeg wat je wilt, maar de beef moet gaan over dat stuk hout. Trouwens, ik ben super gefrustreerd, like op elk fucking vlak. Vandaag was ik aan de kassa en er waren 2 kassa's open in de supermarkt. En de ene kassa was er een oud wijvertje die per se alle soorten sigaret moest meedoen. Weet ik veel, ze wou super veel sigaret meedoen. En ze wou met de lotto spelen en dat. Maar letterlijk alle dingen die fucking veel tijd vragen aan de kassiersters. Aan de andere kassa stond er een open vrouwtje die per se al haar stukken van 1 en 2 cent moest opgebruiken. Maar yo, supermarkt, als je kijkt. Ik weet niet, maak alsjeblieft een aparte rayon met aparte kassa's voor alle oude vrouwen. Sorry, no offense. Ik hou van oude vrouwen, maar ze zijn fucking irritant in de supermarkt. Ik moet gaan werken. Ik heb maar even pauze. Heel mijn pauze is gewoon weg. Omdat jullie je portefeuille moeten leeghalen. En ik ga het hierbij laten. Volg mij zeker op alle sociale media, zodat je al mijn West-Vlaamse blunders nog kunt zien als ik een bepaald woord verkeerd heb in mijn caption op Instagram. Kan je mij ook vol spam met haat, dus dat is fantastisch. Dus volg mij zeker op Instagram. Volg mij zeker ook op Twitter, want daar tweet ik ook heel veel in het West-Vlaams. En dan kan je mij ook altijd verbeteren als ik een dt-fout maak. Hoe leuk is dat niet? Oké, mensen, ik ga het hierbij laten voor vandaag. Totdat ik er weer zie, met of zonder, ja... Oei, ik weet het woord niet. Ik weet mijn outro niet. Oeps. Ja, dat gebeurt nooit, hè. Doei!